We zien in Beringen bij de optocht van de Beringse Kuus dit jaar met het thema Springers in een log. We beginnen met Springers in de log. Wij hebben al bloemen genoeg. De lentekriebels en daarachter altijd een bende. Als motorbende trekken ze door de optocht met de Kuusroute 11. Dit is nummer 13 in de optocht. Ik sta op springen. De vorst is er overheen geweest. Ik sta op springen. Deze dame liep wel veel op koningin Maxima. Dit is Kierte Gaffel. Wij hebben een grote rol in deze optocht. En de groep loopt met grote en kleine rolletjes door de optocht. Dat is een hele grote rol inderdaad. Maar ze hebben ook een hoofdrol, een snoeprol en zelfs een vetrol. Verder met pringels. Pringels in de log. In plaats van springers in de log, pringels in de log. Verwijzend naar het merk Chips. Wij zwevenlever. Dit is een Biedewindwijk junior. En daarachter kiert het dupke de 100% feestgarantie. Ah, Jordi! Wacht even. Ik ga wat lappen. Ik blijf op lappen. Je loopt niet achteraan. Achter de veter. Ik wil achter de veter. Nee, goed jij met? Ik ga op een lappen. Jij zou ook met op een lappen? Gezellig, samen op een lappen te gaan. Dat kan doen, hè. Wim gaat er met een lappen. Dit zijn de Beringse Boys. Hoi. En ze hebben zich ook aan het thema van dit jaar gewaagd. Wij springen in de log. Er is nog het te speulen gezocht. En daarachter
De Beringse superhelden. Rennen, springen, vliegen. Deze vastlovend gewoon als superhelden alles brengen. De overeenkomst tussen een hongsdrol en belastingverliering. Wordt gebeeld door Anouk. Trapt er niet in. Gekker gekst. En dit zien de loestige Tila's doen elk jaar met. En ook dit jaar weer een fraaie creatie. We schrikken ons een hutje. Dit is Heliams Groen en het Beringstrootcircuit. Dan komen we aan bij de jeugdprins en jeugdprinses van de Beringse Kuus. Luc van der Goor en Tess Heuzen. Dit zijn de Airplane Girls, springers in de log. En Lotte heeft een heel goed vliegtuig gemaakt. En daarachter, we springen een gaat in de log. Dit is de groze. We strieken ons neven het motto af. Deze groep ontving de eerste prijs van de Beringse Kuus. Bij die groepen. Erik Manders zegt, ik heb een dikke kop. En op 30 Circus Mondriaan met Varen op Log.
En dit duo zit niet op één lijn. En het werd snel duidelijk als ze zus wat ze uitbeelden. Ze trekken een lijn met stoepkriet en gaan erop zetten. Maar dus niet op dezelfde lijn. Dansen springen we Maasai gewoon alles brengen. Multiculturele taferelen. Ook hij in de optocht van Beringen. En ook de muzikale klanken van Mingelmoos kunnen deze optocht niet ontbreken. In 2019 is het zoiets. Dan organiseert Beringen weer 5 keer Beringen in Beringen, Nederland. En we zien ze nou al vrijwilligers voor het zoeken. Spel zonder grenzen. We rekenen op u. Zomer 2019. De sportploeg, vrijwilligers, gastgezinnen. En dan hij vraag met de beste stuurlui. Politieke zwaargewichten voor en even het stuur. Gevolgd door Miel Peters en ik zoek een mantelzorger. Dit is de wagen van alle Schet, springers in de log. Deed eerder deze middag ook al mee aan de optocht van Helje Dorp. Nou dus met het thema van Beringen. Dit is het voetbalteam van Prins Roger. En achter komen zien familie en vrienden. Schuldig. Een kleine kap van bier voor wijn. Alsjeblieft. En dan werd de optocht afgesloten door Prins Roger van de Beringse Kuus. De Maaskoning, je even, met de wezenlang, gingen door de verkeer. Zo de niks meer, want als is het